Bij de klaptafel zijn we al klaar, al heel vroeg, want we gaan nu samen naar BNI in Hasselt. Ik ben benieuwd wat dat gaat geven. Vanessa, we zijn aangekomen bij BNI en ik ben heel benieuwd ernaar. Kom! Vandaag zijn we op de campus van de Universiteit te Diepenbeek. Vandaag is de klaptafel op bezoek bij BNI Hasselt. BNI zou je kunnen omschrijven als een aanbevelingsorganisatie waar lokale handelaars en bedrijven elkaar ontmoeten om elkaar beter te leren kennen en om ervaringen uit te wisselen, maar ook om elkaar te helpen. Wekelijks komen de leden bij elkaar op een vaste locatie. Het is dan vroeg opstaan, want ze beginnen al in de vroege uurtjes. Ze starten om 6:30 in de morgen met een gezamenlijk ontbijt. Hier kunnen al de eerste contacten gelegd worden en kunnen de leden even bijpraten. Niet vergeten, dit zijn allemaal handelaars en bedrijven voor wie iedere minuut belangrijk is. Hun zaak moet immers op tijd open zijn, zelfs als er een gezellig ontbijt klaarstaat. Maar deze gedreven ondernemers hebben dit er graag voor over. De contacten die gelegd worden bij BNI zijn immers heel waardevol voor deze ondernemers. Hier worden duurzame contacten gelegd, ervaringen uitgewisseld, samen bekeken waar mogelijke contracten in de lucht hangen. De bedoeling van BNI is immers om elkaar te helpen. Ook ik mag genieten van een lekker chocoladebroodje. Na het ontbijt wordt er om 7 uur het startschot gegeven voor de meeting. Deze meetings verlopen steeds volgens hetzelfde schema. En er wordt zeer goed op toegezien dat de toegewezen tijd niet overschreden wordt. Momenteel is Karen Klaas chapter-directeur van BNI Hasselt. Zij moet zorgen dat alles in de juiste banen geleid wordt. Iedere week zorgt iemand voor de quote van de week. De chapter van Hasselt telt momenteel 30 leden, allemaal ondernemers met een eigen bedrijf. Iedere week wordt er ook tijd gemaakt voor een leermoment. De ene keer ludiek, de andere keer zeer ernstig. Maar steeds boeiend en leerrijk voor deze gedreven ondernemers. Iedere meeting worden ook verdienstelijke leden in de bloemetjes gezet. Dit kan zijn omdat ze een nieuw lid hebben aangebracht of omdat ze iemand geholpen hebben met een nieuwe klant of om een project binnen te helpen halen. BNI is er immers om elkaar te helpen en dat verdient een beloning. Iedere deelnemer krijgt ook wekelijks 1 minuut tijd om zijn activiteit voor te stellen. Zo weten de andere leden hoe of waarmee ze hun collega kunnen helpen. Het is ook een goede training om te leren in het openbaar of in een groep te praten, iets wat niet voor iedereen even gemakkelijk is. Zeker niet als er een klok bij staat die de tijd aangeeft. Extra druk dus. Nieuwkomers worden steeds gastvrij onthaald. Ook zij krijgen de mogelijkheid om een activiteit voor te stellen. Bij College Digital doen wij ook online marketing. Hallo, is dat normaal dat ik mijn hart voel kloppen? Hopelijk. Van de Soms met een verhoogde hartslag, want spreken voor een groep blijft voor de meesten toch spannend. BNI is de ideale manier om in 1 klap een grote groep ondernemers te bereiken. Zo kan je snel aan naamsbekendheid winnen. Ideaal dus. Als jij ook eens wenst deel te nemen aan zo'n meeting van BNI, neem dan zeker eens contact op met hun. Je gaat zeker van harte welkom zijn. En zo bereik je ook in 1 keer een grote groep ondernemers. Tijdens de meeting krijgt ook 1 ondernemer 10 minuten tijd om zijn of haar bedrijf in de schijnwerpers te plaatsen. Betere promotie voor je zaak kan je bijna niet wensen.
Inderdaad, zijn of haar, want zowel dames als heren zijn hier welkom en worden als gelijken gezien. Maar hier speelt ook ervaring uitwisselen een heel belangrijke rol. Een belangrijk onderdeel van iedere meeting zijn de aanbevelingen die de deelnemers aan elkaar doorgeven. Via dit systeem hebben deze ondernemers al meer dan 21 miljoen euro aan omzet aan elkaar gegeven. Dat is BNI. Hey Daphne, wil je me eens even zeggen wat je doet bij BNI? Ja, ik ben eigenlijk al erg lang lid binnen BNI. Ik ben een van de zoveel ondernemers. Ik heb een zaak binnen vastgoed. Wij gaan eigenaars helpen hun woning zelf te verkopen. We doen het dan ook anders, met verkoop anders. En we laten mensen duizenden euro's besparen. Ja, dus bij deze beste kijkers, heb je een woning te koop? Bel Daphne. Voilà, kan je je e-mail nog misschien eens zeggen? Ja, dat is heel simpel. Dat is info@verkoopanders.be. Ik sta hier bij Dave en Dave gaat me wat meer vertellen over BNI. Ja. Dag Dave. Hallo, goedemorgen. Ja, BNI is eigenlijk het leukste netwerkevent dat je kan inbeelden. Ik heb er veel geprobeerd, maar eigenlijk niks waar dat ik mij zo in kon vinden als dit. Ja, ik zie dat je ook helemaal op je gemak voelt. Dat is ook de bedoeling uiteindelijk. Hè. Heel vaak heb je dat je zo'n beetje afgesloten wordt, maar hier komen we samen om iedereen te horen. En iedereen mag zijn verhaal doen. En dat is net de kracht en dat werkt ook. En dan zie je ook dat je heel veel aanbevelingen krijgt van andere mensen. En uiteindelijk daar doe je het voor. Hè. En een klein beetje, wat doe je net? Ik ben eigenaar van de Purple Pepper en dat is eigenlijk een full-service marketingbureau. Dus wij doen het maken van logo's, websites, webapplicaties, marketingadvies, social media. Eigenlijk alles wat met communicatie aangaat, dat doen wij. Dus zit je met je handen in je haar en je wil een leuk logo? Bel Dave. En kan je mij alsjeblieft nog jouw website zeggen? Ja, natuurlijk. Dat is www.thepurplepepper.be. Dankjewel. Ik sta hier met Katja en ik ben benieuwd wat zij vindt van BNI. Dag Katja. Hoi, ik ben vandaag pas BNI-lid, officieel BNI-lid. Ik ben ingehuldigd geweest vandaag. Ja, dank u. Ik ben een paar keer proef komen draaien en ja, ik vind het geweldig. De ondernemers die je leert kennen, maar ook jezelf presenteren, netwerken van A tot Z. Ja, ik wou juist zeggen, en het netwerken natuurlijk. Hè. Katja, wat doe je eigenlijk? Ik ben Change and Growth Guide. Wat ik vooral doe is ondernemers leiden en groot maken, laten groeien, laten out of the box denken, maar ook in hun kracht zetten. Ja, dus ik geef een bepaalde inzichten in een bedrijf, zodat ze kunnen kiezen van oké, welke richting ga ik uit, wat wil ik met mijn leven, wat wil ik met mijn business, maar vooral wie ben ik en wat wil ik brengen in de wereld. Dus bij deze, ben je een beetje vastgegroeid of kan je niet loslaten en wil je groeien in je eigen ik, in je bedrijf? Dan gaan we Katja bellen. En waar kunnen ze terecht? In Beringen, maar je kan mij altijd online vinden via www.dilernia.be. En dan kan je mij opbellen, dan maken we een afspraak. Een heel positieve vibe voel ik hier, dus zeker doen. Dankjewel. Dag Karen. In ieder geval, dankjewel voor de uitnodiging van BNI. En ik wil toch even dat je in kort uitlegt wat BNI eigenlijk juist doet en wat het is. Ja, dus BNI is in het Amerikaans BNI, het is BNI International. Het is een netwerkorganisatie. Wat doen wij juist? We zijn eigenlijk een soort aanbevelingsorganisatie. Wij komen hier samen en het is de bedoeling dat we elkaar heel goed leren kennen en elkaar dan aanbevelingen gaan geven voor onze zaak. Dus ik zal zeggen, jij wordt hier lid en ik ken dan mensen en die gaan dan tegen mij zeggen bijvoorbeeld van ik zou graag een reportage maken over mijn zaak, dan ga ik jou aanbevelen. Als mensen zeggen van ja, mijn haar zit niet goed of ik heb echt problemen met mijn haarkleur. En dan ga jij zeggen van, ik ken iemand en dat is Intercap. En zo werkt eigenlijk BNI. Dus eigenlijk in de volksmond is dat netwerken? Inderdaad, net. En wat is jouw functie hier in BNI?
Ik ben momenteel nog de chapter director, dus ik ben dat een heel jaar lang geweest. Dus ik ben degene die de vergaderingen mag voorzitten en eigenlijk alle grote en kleine problemen achter de schermen oplost. Ja. Met hoeveel zijn jullie nu aanwezig? Ja, wij hebben eigenlijk een vaste kern van 30 leden. En ja, dat hangt er eigenlijk vanaf. Wij zijn wel een chapter wat heel veel bezoekers krijgt. Dat kan soms tot 15 bezoekers op een week gaan. Dan zijn we met 45. Maar meestal zijn we zo met 35, 36 per week. Zoeken jullie nog meer leden? Ja, absoluut. Hoe meer leden, hoe meer aanbevelingen. En hoe interessanter het ook wordt eigenlijk voor mensen om aan te sluiten. Als ik het ook goed begrepen heb, jullie kijken ook echt naar sector. Dus bijvoorbeeld, er kunnen nooit geen 2 mensen met haarproducten bijvoorbeeld in die chapter zitten. Ja, dat klopt. Dus uw stoeltje, gelijk ze zeggen, is altijd beschermd. Dus het is eigenlijk echt 1 stoel per sector. Dus als je bijvoorbeeld 1 advocaat hebt, dan is het ook 1 advocaat. Eigenlijk vind ik dat wel goed, hè? Ja, dat is ook zo, omdat anders wordt het ook heel moeilijk voor aanbevelingen te geven. Hoewel, ik moet zeggen voor mezelf, als ik een bezoeker krijg en die verkoopt ook haarproducten, ik heb daar zelf eigenlijk weinig moeite mee. Waarom? De mensen kennen mij inmiddels ook al heel goed. Ik ben al 7 jaar lid. Ik ga ook heel veel andere chapters bezoeken, omdat ik ben ook een director-consultant. Dus ik ondersteun ook andere chapters. Ik ben ook voorzitter van de Goede Doelen. Dus de mensen kennen mij heel goed. Dus ik denk altijd zo van, mensen kunnen hier wel eenmalig eens iets komen vertellen. Maar ja, mensen gaan altijd zeggen, oh Karen, die associëren we met haarproducten. Dus ik ben daar niet zo echt bang van, maar ik begrijp wel dat sommige mensen zeggen van, ja kijk, ik wil echt mijn zetel beschermd hebben. Ja. Heb je nog iets leuks? Heb je nog een leuke boodschap wat je nog wilt overbrengen? Goh ja, ik zou echt zeggen aan alle ondernemers van kom zeker eens bij ons op bezoek. Het is zeker de moeite. We gaan niet aandringen om lid te worden. Want dat is zo een misvatting dat mensen denken, oh ik ga daar op bezoek en ze gaan zo gelijk wolven op mij springen en ik moet lid worden. Nee, kom gerust eens kijken. Je kan er alleen maar voordeel uit halen en positieve energie. Dus steeds welkom bij BNI Hasselt Capital. Dankjewel Karen, het was superleuk hier te zijn. Dankjewel. Dankjewel Christel. Het was echt super om jullie hier te hebben. Dank je.